Goedemorgen, welkom. Mijn naam is Wouter van der Zee. Ik ontwerp mooie, gebruiksvriendelijke en goed vindbare WordPress websites voor bedrijven. Ik zie vaak prachtige websites, maar de informatie die je zoekt is soms slecht te vinden. Of websites die technisch prima functioneren, maar waarvan de vormgeving niet op orde is. Websites met te veel informatie op één pagina, slechte navigatie, etc. Ik zie het echt als mijn missie om betere websites te maken voor bedrijven, maar ook betere websites voor de bezoekers van die websites. Als een bedrijf mij vraagt om een website te maken, ik begin altijd met de inhoud. Wat is het doel van de website? Wat is de doelgroep van de website? Wat voor soort informatie? Wat voor soort inhoud komt er op de website? Daar ga ik mee aan de slag. Wat mij betreft is zeg maar, de inhoud is net zo belangrijk als de verpakking van de website, de vormgeving. Ik ga grondig te werk. Ik analyseer, ik onderzoek, ik stel vragen, ik ben kritisch. Ik heb ook oog voor detail. Ik ga echt voor een perfecte oplevering. Ik zie webdesign als een ambacht. En elke website die ik oplever moet een stuk vakwerk zijn. Ik nodig je uit om eens op mijn website te kijken. Heb je vragen, wil je meer informatie, je kunt mij zo aanspreken of mij bellen of mailen. Bedankt.